Zo, even een rustige ochtend. Rustig? Nee joh, we houden allemaal niet van rustig. Nee, dat klopt. Nou, de deelnemers ook niet. Maar een ochtendje even zonder chaos en zonder sneeuw ook. Ja, zo'n sneeuwchaosdag als gisteren, dat maakt natuurlijk wel dat het klassement een beetje aan het verschuiven is. Ja, dat klopt. De top 2 in de trial-klasse is nog wel hetzelfde. Andrew Boland en Mark Appleton die staan nog steeds op 2. Alleen het gat naar Gert Husink en Jurgen Donders is geen 15 minuten meer, maar nog maar 10. Dus het kan nog. En vandaag kan er heel veel gebeuren. Zeker. En we rijden vandaag nog steeds in dat prachtige Italië, wat ook mooi is, zonder sneeuw. Absoluut. Ja, we beginnen in Trento en daar eindigen we ook weer. De ochtend vindt zich een beetje plaats hier in het lage gedeelte. En vanmiddag gaan we weer wat de hoogte in. Dus als het goed is, toch weer sneeuw. From a driver's point of view, what should competitors know about the job you do out here? It's just appreciating the marshals, and especially when it's like yesterday. Yeah. Soaking wet, cold, miserable. But it's good. It's good. And mostly you develop a relationship because we're here all week with all the cars, which is, brilliant as well. You rally yourself. How does it change the way you experience being a marshal? It makes a big difference because we understand things from the competitor's point of view. And if they're under pressure on a regularity and they need to hand a time card, you've got to be very quick. So we fully understand what the stresses that they're going through when they're under pressure in a regularity. Deze vibe, hè? Ja, dit is fantastisch. Ja, dit is echt wintertrouw. Maar jij bent vorig jaar overgestapt naar de trial. Ja, we vinden het heel erg leuk. Tuurlijk. Want je zag eerst een klein beetje op tegen die avondloops en zo, hè? Ja, maar als je 1 keer in de avondetappe zit, dan komt de adrenaline en dan gaat het goed. Dus we gaan er weer tegenaan. En we hebben weer lekker sneeuw. Zo is het. En gezellige mensen, dus het komt helemaal goed. Hush not, child, and don't cry. Geen grote problemen, hoop ik. De standkachel doet niet. Oh. Het is wel lekker dat hij warm wordt, maar Dus eigenlijk is het een luxe probleem. dat denk ik wel, ja. Hey, en hoe gaat het tot nu toe? Goed, boven verwachting, dus Boven verwachting. ja. We staan 4, dus geloof ik, dus En geniet je een beetje van die sneeuw? ja, hoe meer, hoe mooier. Just move on up. Ik zie jou in een hele andere auto ineens vandaag. Ja, dat klopt. Er was een navigator ziek. Ja? En onze auto was ziek, dus daar hebben we even gewisseld. Dus ik mag hiermee rijden en dat bevalt ook wel, ja. Ik kan beter aan jou vragen, hoe gaat het? Gaat zeer goed eigenlijk. Ik ben geswitcht van de navigatiestoel naar rijdersstoel. Ik hoop dat we vandaag nog even de sneeuw in gaan. Leuk. Kunnen we hem even goed testen? Ja. Kan ik hem ook even goed testen? Bart, we hebben elkaar niet zo heel veel gezien. Jij zit veel in opperste concentratie, geloof ik. En het gaat niet verkeerd, hè? Ja, maar ook niet altijd even goed. Dus, ja. Derde is niet goed genoeg. Ja, beter als de 4e. Dus daar concentreren we ons op. Want 1 en 2 lijken uit zicht. Maar vandaag is de dag, ook de avondlek. Niet een klein beetje hoop nog dat er wat gaat gebeuren? Ja, maar ja, weet je, als je die hoop hebt, dan hoop je dat de anderen iets tegenkomen. En dat gun je hun ook niet natuurlijk. Okay. Dus ja, probeer het zelf goed te doen en dan zien we wel waar we eindigen. En derde blijven. Ja, hopelijk. I heard yesterday, still in second, but you're getting closer. Yes, but we're running out of time. And so we're happy to be second. Okay. Yeah. Still 10 minutes, I believe. Nothing Yes. what can happen this evening? Well, maybe, but it'll be somebody's mistake. Okay. So You can't save it with being so good. No, Okay. So it'll... no, but we've enjoyed it and it's been a wonderful event and good fun. A proper winter trial. Zin in de tank even een rondje over het circuit uit te laten? Zeker weten. Ja, goed voorbereid. Arie heeft me beloofd om de bogey time te nelen. En wat is de tijd? Geen flauw idee.
Peter, first of all, are you okay? Absolutely fine, yes. Okay. I'm much better off than the car. What happened? Too fast, and the car started to lean and leaned a bit more and got finished up on its roof. It was much nicer than some of the other ones I've done because there was nothing to hit in the way. It was only, we land on nice soft grass, so much better than tarmac or rolling over a wall or down a precipice. I've done plenty of that in my time, and I don't want to do any more. It's probably the last roll I'll ever do. But if I look at Vincent, he's not giving up. No, we got a night leg to do, so we got to knock these dents out and make the lights point the right way. It's the most aerodynamic Renault 4 there is. Yeah, we're just tuning it. It's just fine tuning for the fast night loop, you know. What is it about the winter trail that grabbed you so much that you want to keep coming back every time? The organisation is very good. The hotels are very good. The scenery is very good. And it makes a demand on me as a driver to perform. Like on the night run on Monday night, we were second quickest. Now, that's a big old heavy Volvo. And I take a certain pride in being able to keep on it without, touch wood, damaging it. And we went very hard and we got the result. Now, I have to say, Frank's navigation was excellent. It's a demanding rally that you never know what conditions you're going to have. Yesterday we had lots of rain, then we had lots of snow. And then today you have a dry road and you have to be able to cope with each of them. And this is one of the only rallies that gives you all that. And they're very, very nice people in the organisation. They're always trying to help you. And look at Classic Job, fantastic. Zo, vul jij nog even lekker met je neus in de boter? Dat was een fijne bonus voor vandaag, ja. Echt heel leuk. Jij mocht even meerijden. Nou, meerijden. Ik moest navigeren op het circuit. Dus dat is superleuk om te doen. Heb ik nu ook zelf ervaren. En helemaal als je naast iemand zit die ongelooflijk gas geeft. Job, je hebt natuurlijk tijdens zo'n wintertrail wat kleinere klusjes. Maar soms steekt er wel eentje met kop en schouder bovenuit, hè? Ja, we hebben van die winkeldochters elk jaar. En in dit geval staan we ervoor. Ja. Eentje legt zijn auto op zijn kop. Ja. En het eerste wat hij zegt, ik wil vanavond wel meedoen. Dus ga maar aan de gang. Nou, dat was even het voorruitje weer omhoog drukken. En meneer heeft vol gas hier weer naartoe gereden. Alle regelmatigheden gereden. En doet lekker mee vanavond. Het is donker, het is koud en er ligt sneeuw en het is tijd voor de avondlek. Ja, de allesbepalende avondlek. Want die van de donderdagavond, daar wordt het verschil gemaakt. Ja, spannend hè? Heel erg. En het leukste is, en dat weten de mensen hierachter nog niet. We hebben natuurlijk Bolend vanmiddag nog gesproken. En die zei van nee, winnen gaat niet meer lukken, want ik lig 10 minuten achter. Maar er is vanmiddag heel veel gebeurd en er ligt nu nog maar 3 minuten achter. Dus het ligt in één keer helemaal open. Vanavond wordt hier waarschijnlijk, zonder dat hij het weet, de winnaar bekend. Wat spannend. Hey, en weet je wat ik ook spannend vind? De Renault 4 die rijdt ook weer mee. Die heeft net nog boven op zijn dak gelegen. Ja. En een paar uur later staat hij gewoon weer lachend aan de start van de avondlek. Ja, zeker. En ik begreep zelfs dat hij gewoon inmiddels de nodige regelmatigheden na het circuit uitstekend gereden heeft. Dus hij is gewoon weer helemaal back in the game.